Harry-Jan van Nuenen is als financieel makelaar betrokken bij duizenden hypotheekaanvragen per jaar. Hij signaleert een groeiend gat tussen de maximale leennormen voor nieuwe hypotheken met NHG en maximale normen voor mensen die een beroep doen op de garantie. Om een voorbeeld daarvan te geven, als iemand met een inkomen van bijvoorbeeld 30.000 euro een woning gaat kopen, dan kan hij op basis van zijn inkomen ongeveer 120.000, 125.000 euro lenen. Iemand met hetzelfde inkomen in een echtscheidingssituatie, die kan 170.000 euro hypotheek krijgen volgens de NHG-normen. 50.000 meer? 50.000 euro meer. Op hetzelfde inkomen? Op hetzelfde inkomen. Vindt u dat verantwoord? Niet in alle situaties is dat verantwoord. Natuurlijk hebben we de afgelopen jaren gezien dat de inkomensnormen gedaald zijn. Daardoor hebben de mensen steeds iets minder kunnen gaan lenen. En was bijvoorbeeld blij dat bijvoorbeeld onderdelen als kinderalimentatie niet nog een keer meewogen in de toets. Bij de beheernormen van de NHG zie je dat die kinderalimentatie nog steeds buiten beschouwing wordt gelaten. Maar in wezen moet die wel betaald worden. En een hogere hypotheek en een kinderalimentatie erbij is dan toch vaak voor veel mensen net even te veel. Dat zou ook betekenen dat jij en je ex dan allebei opdraaien voor die restschuld. Dat is wel, ja, dat hoort wel, ja. Ja, hoe zie je dat zelf voor je? En niet. Want die heeft geen sjoer, zeg maar. Die wil niet betalen niks, dus die wil ook geen restschuld. Dus zij wil ook dan niet dat het huis verkocht wordt. Dus dan zou je strikt genomen aan elkaar vast blijven zitten met dit huis? Ja, dat klopt. Ja. Dus je kan niks afsluiten, niks. Nee. En je blijft met kosten zitten, dus ja. Ik denk dat de grootste groep mensen met echt grote verkoopverliezen, die moet nog komen. Dat zijn inderdaad de mensen die gekocht hebben in de periode 2008, 2009 en verder. Nou, de meeste relaties, zeg ik altijd, bestaan ongeveer een jaar of vier. Dan komen de eerste scheidingen. Dat zien we dus nu ook. En ja, goed, dan gaat het in de tijd door. En er wordt ook altijd gezegd, als de crisis uit zijn dal zal zijn, zal het aantal scheidingen nog gaan toenemen. Dus ja, ik verwacht naar de toekomst hier nog een hele hoos aan problemen. Het herkutprincipe speelt op het moment dat de inkomens- en vermogenstoets eigenlijk een negatieve uitslag geeft. Nou, normaliter zou je dan een aanmerking komen voor kwijtschelding van restschuld bij verkoop. Nou, om de verkoop eigenlijk toch niet door te laten gaan, besluit het waarborgfonds dan om een deel van de lening kwijt te schelden. Ze halen de bovenkant van de lening eraf. Dat is dan wat ze noemen de herkut. Door de bovenkant van de lening, dus de lening wat te verlagen, worden de lasten lager en zou je dus weer passen in de normen. Volgens Van Nuenen kan het nog straffer. Uitgerekend de hypotheekverstrekkers zelf hanteren op dit moment strengere beheernormen dan NHG. Als je zelf de casus pakt, dus iemand die zegt van ik moet in de woning blijven wonen met mijn virtuele restschuld er nog op, en je zou dat vergelijken met iemand die een andere woning zou komen die ook zijn restschuld zou meefinancieren, dan zie je dat er op inkomens ongeveer de helft geleend kan worden als dat je in de woning zou blijven wonen. Daar zit echt een gigantisch gat ertussen. Maar dat is toch onverklaarbaar dat dat voor zoiets als de NHG, wat toch een soort vangnet zou moeten zijn, zeg maar, voor onze nationale hypotheekschuld, dat daar zo'n enorm verschil van inzicht over wat draagbaar zou moeten zijn is. Dat is echt ook onverklaarbaar. En we krijgen het consumenten ook niet uitgelegd. Het is ook niet logisch. U kunt blijkbaar wel meer betalen, maar u kunt niet minder betalen. Het moet inderdaad wel extreem worden, wil je dan niet kunnen blijven wonen. Terwijl volgens mij oorspronkelijk de bedoeling van de regel zou zijn van, hey, als je het net niet redt, dan helpen wij jou om het wel te redden. En nu is het van, als je het ook maar enigszins redt, ook al kom je er zo meteen redelijk berooid vanaf, dan moet je blijven wonen. Is de NHG nog wel het vangnet zoals in de brochures wordt omschreven? Makelaar Arno Winge vraagt het zich af. Hij is gespecialiseerd in verliesdossiers en ziet steeds vaker dat klanten in financiële problemen komen als gevolg van de aangescherpte normen. Het is natuurlijk te rechtvaardigen dat je zegt van, hey, als je wil blijven wonen, dan doen we net iets meer voor je, of dan maken we het net iets makkelijker. Maar het draait soms de verkeerde kant op, in de zin dat het te ver gaat, dat mensen te ver kunnen overschrijden. En dan moet je weer afvragen van waarom hebben we de regels dan ooit gemaakt als je zegt van ik ga er heel ver overheen. Begrijpen mensen dat het dat mee? Nee. Nee, ja. Je kunt je voorstellen, als ik de toets doe op de computer of ik vraag aan een tussenpersoon van doe mijn toets en kijk wat ik kan lenen. En ik kom lager uit dan het bod dat er ligt en er wordt toch gezegd van je moet blijven wonen. Nee, dan is dat heel moeilijk te vatten. Dit is ook het beeld uit onze peiling. Van de mensen die de afgelopen maanden zijn afgewezen voor kwijtschelding,
geeft 64% aan niet genoeg inkomen te hebben om de hypotheek voor te zetten. Voor die tijd is dat 11% minder. Die groep heeft ook veel vaker andere financiering gevonden voor hun restschuld. De groep die na invoering is afgewezen, geeft in 3/4 van de gevallen aan nog altijd in de te dure woning te wonen. In de studio zit Karel Schiffer, directeur van de Stichting Waarborgfonds Eigen Woningen. Welkom, daaronder valt NHG. Uit onze enquête onder 14.000 NHG-gebruikers blijkt dat steeds meer gescheiden mensen met een probleem komen te zitten. NHG vindt dat zij voldoende geld hebben om in de eigen woning te blijven wonen. En voor die mensen is het bijna niet op te hoesten. Herkent u dat beeld? Nee, eigenlijk helemaal niet, eerlijk gezegd. Want als ik kijk naar onze eigen cijfers, zien we dat we meer dan voorheen mensen hebben geholpen met het wegwerken van hun restschuld. Bij echtscheiding was het zo dat in alle ongeveer 4000 gevallen langs gehad het afgelopen jaar. In 93% van de gevallen hebben we kwijtgescholden en in 7% niet. En daarnaast proberen we mensen te helpen om na echtscheiding, als ze het kunnen betalen, om in hun woning te blijven. Ja, u formuleert het heel vriendelijk. We proberen mensen te helpen als ze het kunnen betalen om in hun woning te blijven. Maar laten we nou eens even kijken naar uw eigen normen. Want als een alleenstaande ouder een hypotheek met NHG wil afsluiten en hij of zij verdient een modaal salaris, dan kon er €133.000 geleend worden. Maar diezelfde alleenstaande ouder, als hij met hetzelfde salaris een beroep doet op de garantie, dan hebben we het over de beheernorm, dan moet hij blijven wonen in die woning totdat hij tot €193.000. Kunt u me dat verschil uitleggen? €60.000 verschil. Ja, dat kan ik u uitleggen. Waarom hebben we dat gedaan, die nieuwe beheernormen? Die ertoe leiden dat je dus zeg maar een hogere financiering kan hebben op enig moment. Dat is het gevolg van het feit dat op enig moment, toen de schades opliepen, bleek dat na echtscheiding veel mensen toch eigenlijk in die woning wilden blijven wonen. En als je dat op basis van de acceptatienormen voor nieuwe leningen moet beoordelen, Wat voorheen het geval was, ja, dan kon je dus niet in die woning blijven, omdat je die lening niet kon voortzetten. Nee. Nou, daar zijn we samen met het NIBUD, de AFM, het ministerie van Financiën, zijn we aan de slag gegaan om te kijken of we daar een oplossing voor konden vinden. Dat hebben we gevonden in die nieuwe normen. En in die nieuwe normen kijken we dus meer naar de werkelijke lasten die uit de hypotheek vloeien, ja, en de werkelijke inkomsten die mensen hebben. En dat betekent dat, dat er meer mensen dan voorheen op basis van die normen toch kennelijk hun lening kunnen voortzetten bij de bank. Ja, maar dus het is een wijziging ten gunste van de consument. Nou, ik weet niet of dat ten gunste van de consument is. Als een consument bereid is om bordje bij bordje te leggen en per se in die woning te blijven en daar werkelijk al zijn geld en zijn inkomen aan te besteden, is dat misschien zo. Maar als dat niet zo is, bijvoorbeeld omdat iemand ook nog kinderalimentatie moet betalen en dat wordt niet meegerekend bij deze normen, en het lukt niet meer en het is geen vrije keuze, dan is dat natuurlijk helemaal niet ten gunste van die consument. Ja, nee, ik begrijp wat u bedoelt. Kijk, in 95% van de gevallen is het meestal helder, de uitkomst van zo'n toets. Of je kunt het ruimschoots betalen of je kunt het ruimschoots niet betalen. Maar ook in het voorbeeld uit de twee filmpjes zie je dat het gezinnen zijn die kennelijk op basis van de uitkomst van die toets het net zouden kunnen betalen. Nou, en dan is de vraag, of juist net niet. Of net niet. Nou, en of soms zelfs ruim niet als je die kinderalimentatie meerekent. Ja, kinderalimentatie is natuurlijk een beetje een lastig verhaal. Omdat kinderalimentatie, het is wel een verplichting die jarenlang meegaat. Ja, maar als de kinderen gewoon thuis blijven wonen, dan heb je natuurlijk ook de lasten van die kinderen. Dus het maakt niet uit of die Ja, maar die kosten dan niet altijd €250 per maand. Dat zijn wel andere vragen. Nee, maar ik begrijp het, ik begrijp het punt. Ik begrijp het punt wel, want als ik deze filmpjes zie, dan denk ik van, nou, misschien kunnen die mensen het net wel of net niet betalen. Maar je moet natuurlijk gewoon rekening houden met de specifieke omstandigheden in die gezinnen. Ja, maar u dwingt mensen om dan daar te blijven wonen. Laten we even de zaken niet mooier voorspiegelen dan ze zijn. Die mensen moeten daar dan blijven wonen. Die hypotheek is 6 à 7 keer hun jaarinkomen. Dat is ver boven de regels die op dit moment door iedereen gehanteerd worden. En mensen moeten dan alles wat ze doen in die woning stoppen. 1,5 jaar geleden hadden die mensen gewoon bij verkoop van het huis die restschuld nog vergoed gekregen. Nou, ik denk dat deze gevallen, daar heeft u gelijk aan, het zijn echt gevallen waar je dieper naar moet kijken. Ik ken de dossiers natuurlijk niet uit mijn hoofd, maar ik bied in elk geval voor deze twee gezinnen aan van kom bij de Nationale Hypotheekgarantie langs. Laten we kijken naar de specifieke situatie en kijken of er een oplossing is. Maar dat geldt ook voor andere mensen die nu zitten te kijken, die in dezelfde situatie zitten. Ja, precies, want in onze enquête, al die twijfelgevallen, wil ik oproepen om contact
al dan niet door tussenkomst van de bank met ons op te nemen om toch te kijken of er een oplossing mogelijk is. Want het is natuurlijk niet de bedoeling van de Nationale Hypotheekgarantie, daar zijn we niet voor, om mensen in de problemen te brengen. Nee, onze enquête bleek dat 64% zegt, ik zit nu in een te dure woning, van de mensen die een beroep gedaan hebben op de hypotheekgarantie na die verscherping van de normen. Kunt u die normen nog verder verscherpen, tot 8 keer of 9 keer van het jaarsalaris? Nee, ik zie daar geen reden toe. Misschien wel op basis zeg maar, van klachten zoals in deze twee filmpjes over hoe ga je nu om met die grensgevallen. Hè? Ja. Dat je toch meer maatwerk moet leveren om te kijken dat mensen niet in de problemen komen. Want dat is niet de bedoeling van de Nationale Hypotheekgarantie. Die is er juist voor bedoeld om mensen af te helpen van hun restschuld. Of te zorgen, als ze dat willen, dat ze kunnen blijven wonen. Ja, als ze dat willen dat ze kunnen blijven wonen en dat u dan daar ruimhartig in bent, dan kunnen we natuurlijk billijken. Maar op het moment dat mensen die woning eigenlijk liever willen verkopen en die gewoon die restschuld vergoed krijgen, en eigenlijk ook op basis van de voorwaarden zoals die ooit waren toen zij die NHG-garantie afsloten. Kunt u dat ook toezeggen? Ja, ik wil niemand dwingen om in een eigen woning te blijven op het moment dat ze het op basis van reële normen niet kunnen betalen. Dus daar zijn wij niet op uit. Het is altijd in goed overleg met de geldnemer, met de bank, met de tussenpersoon om te kijken of er, als ze het kunnen betalen, of er een duurzame situatie ontstaat. Is dat niet het geval, dan komen de mensen gewoon in aanmerking voor kwijtschelding van de restschuld. Goed. Nou, dat is een harde toezegging. Ik kan iedereen aanraden om naar NHG toe te gaan op het moment dat mensen echt vinden dat ze in een te dure woning wonen. Dat geldt zeker ook voor de mensen die hier vanavond nog bij ons zijn in de studio. Ik dank u heel hartelijk voor het gesprek. Okay.